nog niet mijn babbel doen. Ik is op altijd. Nee, maar het is. Maar gewoon. Wat is het? Hé, weet ik. Wat is het? Mensen is jong, allemaal Geen niet. invloed. Die ouders weet niet. Hoe moet dat weer? Daar die een wat nu zo zit en leed twee van de nu. Kijk maar. Nog een beetje. Ja, gezien het stand zo. Beetje water zeg. Ik ga even nog eens zoeken. Dit is op de verkeerde plek. Wat dronken. Je Kijk, loopt dan er moet maar je een keer dat achter zeker me. wat, En van de water. Ja, dat ik meer ik kon er echt van vooraf krijgen. Die komt die aan die een van de andere kant op. Ja, ze was net daar. Ja, ze was weg. Hè? Ze was weg. Is dat die achtste Maar een? die twee voor de. Nee, ze was net niet. Er zijn nog vier dan. Ja, ze was hier. Die opzij. Ze was hier. Wat is het vlees? Die opzij. En dan komt ze En terug. dat je eten ziet. Die ene wat direct voor ons staan, die aan één kant. Voor die mannetjes staan weg van de andere kant. Zei het wel is. De onkel gezien. Zei het prachtig wel is. Het is natuurlijk gewoon te zeggen weggezien. Maar ons is op de verkeerde kant, want kijk naar dat. Er zijn drie wat weggaan.